Moelen met Pelt, van harte welkom. Met wens over Hu en Skalle. Het is een op en top Broensumse. En het had heel veel gedaan. Het is juist een avonturenboek. Het leven van Jolanda van de Bult. Van harte welkom, Jolanda. Hi Frits, goedemiddag. Leuk dat je meedoet. Dankjewel voor de uitnodiging. Nou, we gaan zo meteen eens even rustig erbij zitten. Wat wil je drinken? Een spa rood alsjeblieft. Spaatje rood, Loes? Ja. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Jolanda van de Bult, van harte welkom. We hebben elkaar nog nooit ontmoet, maar ik heb nou het idee dat ik je al jaren ken. Ja, leuk is dat, Na die hè? eerste paar minuten. Maar we willen het allemaal weten. We beginnen bij het begin. Waar stond je wiegje? Mijn wiegje stond in Brunsum, maar ik ben geboren in Heerlen. Ja, oké. Maar dat In de vroedvrouwenschool, ja. makkelijk zat. Maar Brunsum is je geboorteplaats en ja, je Leidenschaft. Ja, precies. Toch? Zeker. Ja, de parelstad. Hey, want je bent daar dus geboren getogen. Dat wil zeggen, je bent naar school gegaan. Lagere school, basisschool. Ja, lagere school, middelbare school. En toen ben ik gestopt met school. Ja, maar je bent dus... Uit welke kant van Brunsum kwam je? Als je Brunsum basisschool? Noord. Brunsum Noord. Ja. En dat is welke basisschool? De Titus Brandsma. Titus Brandsma Brandsma. school. Klinkt Ja. als... openbaar. Nou, volgens mij was het een katholieke Ja, toen toch wel, hè? Ja, Brandsma, ja, dat was best wel een katholieke man. Ja. Hey, en je zegt middelbare school ook, dus dat moet dan Rombouts zijn geweest. Nee, dat heb ik niet gedaan. Ah, Nee, ik ben op de LHNO begonnen, op de middelbare school. Dat was toentertijd ook, dan kreeg je van je, de lagere school die gaf dat advies toentertijd. En dan gingen de ouders toen in mee. Ja. was dat dan nog zo'n beetje zoiets als de huishoudschool vroeger? Ja, echt? En toen hadden we nog heel veel middelbare scholen in Brunsum in die tijd. We hadden een paar MAVO's, de huishoudschool, de LERO, de LTS. Het Romboutscollege inderdaad. En nu hebben we eigenlijk, het Romboutscollege zit er nu nog wel, maar Ja. dat is volgens mij een andere richting opgegaan, die school. En dus na die LHNO, toen kwam er nog een vervolgopleiding? Want je bent op een gegeven moment bij het leger ingegaan. Ik heb 5 jaar bij de marine gediend. Was dat na... Direct, ja. Ik moest van mijn Hoe ouders... oud was je dan helemaal? 16, ja. Ik moest even van mijn ouders toch naar de Molenbeek, hier in Heerlen ook. Dan moest ik een opleiding volgen, want stel dat het niet zou lukken bij de Koninklijke Marine, dan had ik wel een opleiding en dan kon ik wel beginnen daar. Ja, want je had dus gesolliciteerd bij de Koninklijke Marine. Dat is leger, maar dan ook nog wel marine. Is nog wel even wat extra gedrilder en toch? Ja, zeker. En ook de spanning van op het schip zitten, hè. Ja. Ik zat op een S-fregat en dan ga je met 180 personen aan boord, waarvan ongeveer 20 vrouwen. En de rest waren mannen en het was pittig, ja. Het was een hele pittige opleiding en gewoon ook het hele gebeuren, het varen, van thuis weg zijn. Je ook uitgezonden geweest, hè? Ja. Vertel eens. Nou, in 1991 waren we onderweg naar Venezuela, Caribisch gebied en een gedeelte van Amerika. En toen liep het ultimatum af met Saddam Hussein op 17 januari 1991. En toen moesten wij omdraaien. We hadden al de Atlantische golfslag, want die golfslag is anders. Die gaat wat langer. En we moesten opeens omdraaien. En toen zijn we op gaan stomen richting de golf. We waren het eerste schip wat eigenlijk oorlogsparaat was daar. En uiteindelijk in de Middellandse Zee daar ter bescherming gebleven. Jullie zijn niet tot enige actie over moeten gaan toen? Nee, er zijn toentertijd wel wat bootjes aangehouden en wat vreemde mensen aangehouden. Die ook wel bij ons aan boord zijn gekomen. Maar daar heb ik eigenlijk weinig van meegekregen toentertijd. Is het dan niet ook verschrikkelijk saai? Bij de marine? Ja, omdat je ligt daar en je moet de wacht houden, zeg maar. Ja. Nou ja, weet je patrouilleert eigenlijk in achtjes. Ja, dan vaar je iedere keer hetzelfde. Maar je ligt in het weekend in de haven. En dan ben je vrij om te gaan en staan waar je wil. 1 dag de wacht en voor de rest kan je exploren.
Kan je Dat is wel. autootjes ja. huren, weekendjes weg, dat je ook de wacht overnam van andere collega's. Maar dan Ja. ook in officieel tenue of dan had je Nee, gewoon... dat mocht burger. Ja, ja. Ja, dat mocht Zo burger. streng is het niet. Nee. Want ja, bij de marine heb je inderdaad wel het idee, dat is echt extra... Bij de marine heeft je dus ook, je bent wel een keer in het Caribisch gebied blijven hangen, maar dat heeft je ook tot Curaçao gebracht. Ja, ja. Op een gegeven moment had ik 4 jaar gevaren. En toen dacht ik van, ik wil eens een keer wat anders. En er kwamen heel veel vacatures op Curaçao vrij, waar ik toen op gereageerd heb. En toen ben ik het hele jaar 92 ben ik naar Curaçao gegaan. Heb ik het hele jaar op Curaçao gewoond. En dat heeft wel iets met je gedaan. Dat heeft er wel... Sindsdien zit Curaçao in mijn hartje. ja, want je gaat dan nog steeds op vakantie. En, Altijd, ja. Ja. Ik zeg ook altijd, ik ben een blanke Antilliaan. Oké, Ja. ja. En je hebt daar een jaar gewoond. En toen, na die 5 jaar, kwam er een einde aan je contract of wilde je niet verlengen? Of... Toen kwam ik terug in Nederland. 21 december 92 ben ik thuisgekomen. Heb je een tijdje ontschepingsverlof. Dan mag je gewoon even lekker thuis blijven, op adem komen. Toen moest ik gaan varen op de Zuiderkruis. Heel groot bevoorradingsschip. En bij wijze van spreken zoek ik nu nog mijn bedje daar. Ik voelde me er helemaal niet thuis. Oké. Ik ging ook helemaal alleen. Iedere ander die was bij andere boten of op andere kazernes. En ik ging daar helemaal alleen naartoe. En ik denk, joh, het is goed geweest. 5 jaar gediend. Ja, Ga er maar weer uit. ja. Ja, maar toen was het van ja, en wat nu? Ja, wat nu? Mijn ouders wilden niet dat ik werkeloos thuis zou zitten. Ik kon eigenlijk niks, hè, want daar hadden we het net al over. Vanuit de LHNO, diploma gehaald. Alles wat ik bij de marine geleerd heb, was allemaal niet rechtsgeldig binnen de burgermaatschappij. Dan ben ik weer gaan studeren. Ja, toen ben ik heb ik volgens mij een halfjaartje thuis gezeten. Hè. En toen ben ik in september begonnen met de opleiding voor de ziekenverzorging. Oké, en dat heb je met goed gevolg afgesloten en Ja. dat ben je gaan doen. Ja, daar ben ik gaan werken. Maar was het dan bijvoorbeeld de thuiszorg of was het in het ziekenhuis? Of was Nou, het... we waren nog de laatste in-serviceopleiding in het ziekenhuis in Geleen. Ah, En daar heb ik intern dan de opleiding gevolgd. En daar heb ik dan daar ook gewerkt. En uiteindelijk, tussendoor ben ik ook nog naar Duitsland verhuisd. Daar heb ik dan in een vlegecentrum gewerkt. Dat was ook hartstikke leuk, dat was ook enig. En daar ben ik toen ziek geworden. ziek. Je wordt ziek, je Ja. zegt het zelf. Ja. En dat was niet even zomaar wat. Nee, dat was even heel vervelend. Het gebeurde allemaal met kleine klachtjes. Pijn in de duimen, maar ik speelde slagwerk. Dan denk ik, oh, te veel slagwerk gespeeld. Pijn aan de knieën. Oh ja, ik heb in het bos gewandeld. Ik was gestruikeld. Ik had altijd wel ergens een oplossing. Dat ik denk van, daar komt het. Uiteindelijk toch eens een keer naar de dokter gegaan. Toen had ik vroege dienst. Toen ging mijn wekkertje af. Het kon niet meer lopen. Toen heb ik de huisarts gebeld. En toen ging het heel snel, ja. Toen was de diagnose snel gesteld. En dat was? Reumatoïde artritis. De Reuma. chronische gewrichtsreuma. Ja. Ja, in ieder botje, in ieder bewegend deeltje van mijn lijf. En daar ben je dan je hele leven vet mee. Daar ben je vet mee, ja. Ja, Dat gaat niet over. het gaat niet over. Maar je kunt ermee leren leven. Absoluut, zeker. Maar je verpleging, je verpleegwerk, dat kon niet meer. dan. Nee, in Duitsland heb ik ook nog een vervolgcursus gedaan tot verpleegkunde. Want daar moest het diploma moest worden anerkend. Hè? Want wat is een Nederlandse diploma in Duitsland waard? Ja. En toen was het zo van, nou, als je nog even 6 maanden studeert, dan kan je nog verpleegkunde doen. Hebben we toen ook nog gedaan. En uiteindelijk heb ik het allemaal aan de wilgen kunnen hangen. Want ja, ik werd afgekeurd. Zo. 100% in de WHO. Maar ja, daar had Jolanda geen zin in en geen vrede mee om dat de rest van haar leven te doen. Nee. Dus Nee. ging Hey. je weer studeren. Zo'n oude zoetwatermatroos, die gaat toch niet thuis blijven zitten? Nee. Dus ik wilde wat. Na een jaar, ik heb wel dik een jaar, 1,5. Het is allemaal al langer geleden, dus ik heb het niet meer zo heel helder. Een jaar, 1,5 thuis gezeten. Goed ingesteld met de medicatie vanuit de reumatoloog. Het was een rare combinatie qua medicijnen. Want die kenden ze hier in Nederland niet. Want in Duitsland was ik ingesteld met en de goudspuit en nog een pil ernaast. En ja, de reumatoloog heeft het hier overgenomen. En iedere 10 jaar krijg ik een beetje een terugvalletje. En nu zit ik uiteindelijk aan mijn 3e vaste medicijn. Oké. Ja. Ja.
Na het intermezzo gaan we verder met je loopbaan. Maar we vragen je natuurlijk zoals iedereen naar je muzikale voorkeur. En dan komt het nummer Suavemente van Elvis Crespo. En dat kunnen we terugvoeren naar Curaçao. Absoluut, absoluut. En ik heb ook heel veel jaren niet opgezocht wat het betekende. Ik was het mee, niet dat ik de tekst kan, ik ben een klankenvrouw. Ja, dus als ik een klankje hoor, dat doe ik wel even mee. Uiteindelijk denk ik, ga toch maar eens even kijken wat het lied nu betekent. Ja. Ja, het is toch allemaal liefde. Het is toch liefde. Dus ik denk, dan is het toch wel goed. Suavemente van Elvis Crespo. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, bésame, bésame, suave, bésame otra vez. Suave, yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suave, besa, besa, bésame un poco. Je gaat dus weer omscholen eigenlijk. Hè? En gaat schroevers doen. Ja. Hè? Secretaresseopleiding, hè? Heel Ja. breed, administratief. Ja. En komt via de gemeente Nut en Onderbanken, Beekdalen. Zie je een vacature in Brunsum, jouw Ja. stad. Mijn stadje. Ja, op de afdeling WMO, consulent WMO. Ik denk, joh, gaan we dat doen? Zo gesolliciteerd, denken. Ieder feestje, want dat is bij ons op het Lindenplein, kijk ik naar het gemeentehuis. Wil ik dat zien op mijn feestjes? Maar ik denk, prima, we gaan het doen. Leuke baan, ik kom mezelf verbeteren. En daar zit ik nu sinds 2 jaar. Ja. Ja, Kijk, WMO, dat is nogal populair in onze contraien, hè, kunnen we zeggen. En daar kun je als gemeenteambtenaar best veel voor de mensen betekenen. Hè? ja, want het is de wet maatschappelijke ondersteuning. En ik heb dan het stukje verkeer verkeer, vervoer, de gehandicapte parkeerkaarten, het leerlingenvervoer, een stukje mantelzorgcompliment en het collectieve vervoer. En er zijn heel veel mensen, want Brunsum is ook aan het vergrijzen, die dus inderdaad daar heel veel gebruik van maken. Ja, Chic. ja, leuke En baan. ondertussen, ja, kijk, een ambtenaar die werkt natuurlijk hard, dat weten we. Maar met een uurtje of 38 is hij klaar en dan heeft hij ook nog wel wat vrije tijd. En daar maak je ook gretig gebruik van. Behoorlijk. Verenigingen, Behoorlijk. muziek, Muziekverenigingen, alles. vrijwilliger. Vrijwilligerswerk, ik doe het heel breed. Ik ben oprichter van Zaadhermenie, het klinkt niet. Dat Ben bedoel ik ik. ook nog steeds lid van. Door wat ik net vertelde, het stukje Duitsland, ben ik er even tussenuit. Dus ik ben geen 33 jaar lid. Geef niet, de andere 2 die er nog bij zitten, die zijn het wel. Mooie medaille gekregen, mooie spelletjes, leuke hulden. Daar speel ik dus nog steeds, dat is hartstikke leuk. Vanaf 92 bestaan we dan. Toen ik op Curaçao zat, zijn ze daar een beetje mee begonnen. Toen ik thuis kwam, ben ik begonnen met het vaandel. Uiteindelijk slagwerk en nu speel ik tuba. Ja, dus Schön. Openluchttheater. ja, hartstikke leuk, openluchttheater. Openluchttheater in Brunsum. Prachtig daar in het Vijverpark. Zo, Dat is ze echt hebben mooi. hem zo mooi opgeknapt. Echt, het is echt zo mooi geworden. Het is ook het enige openluchttheater wat overdekt is in heel Nederland. Eigenlijk is het openluchttheater, dus er hoort geen dak op te zitten. Maar op sommige gevallen, ik ben er een paar keer geweest als gast. Dan hadden we het wel nodig dat er een dak boven was. Het regent hier ook wel eens. Ja. Oh, behoorlijk. En nu ben ik daar vrijwilligster geworden dit jaar. Kussentjes uitdelen, een glimlach, die kost niks natuurlijk, die kan je gretig uitdelen. Hè. De mensen helpen. We hadden later bij de eerste uitzending, de toiletwagen die was er niet. Hadden we zo'n bioboxje staan. Moest ik naar binnen schijnen met mijn zaklampje om de mensen bij te lichten. En ja, is leuk. Het zijn gewoon hele leuke activiteiten. Door de Spaskapel kom je natuurlijk sowieso, zit je in de carnaval. En dan heb je ook nog een echt een bobo-functie, hè? In die carnaval. Je bent daar top of the bill. Top of the bill. Nou, dat moeten we nog gaan zien of dat zo is. Want we zijn dit jaar inderdaad gestart met de nieuwe overkoepelende organisatie, het VIP,
vastelovend in Broensum. En dan ben ik inderdaad secretaris. Maar dat is ook, dat was een mannenbende. Daar zaten alleen maar mannen. En die veren die kwamen op en ik denk, dat moet anders. Nu werd die stichting die werd voorgesteld en er stonden alleen maar weer mannen op de foto. Dus ik zeg, jongens, ik mag hopen dat de dames verhinderd zijn geweest bij het maken van deze foto. Want ik mis weer de vrouwelijke touch erin. Nou, helemaal geen reactie op gehad. Maar toen kwamen de vacatures. Ik denk, joh, niet alleen de toetsenbordheld zijn, ook solliciteren. Dus toen ben ik gaan solliciteren en ik werd uitgenodigd voor een gesprek. Nou, daar zaten de hote metoten bij elkaar, alle mannen. Nou, er werd er ook nog gezegd dat ik niet hoefde voorgesteld te worden, want we kenden elkaar. Nee, ik wil wel weten wie iedereen is. Dus ik dwong het af dat iedereen zich individueel... Ik denk, als er zo zwaar geschud zit, dan gaan jullie mij ook vertellen wie jullie zijn. Hè? Ja, nou ja, ik heb daar dus ook gesolliciteerd en ze waren enthousiast. En tot nu toe ben ik nog steeds de enige vrouw. De vrouwen zitten wel in de werkgroepen onderliggend, maar in het bestuur de enige vrouw. Ik weet bijna zeker dat je dat goed vertegenwoordigt, dat Makkelijk. de vrouwelijke kunnen. Makkelijk. Hey, en als dit wordt uitgezonden, ligt de parade alweer achter ons. Maar ik neem aan dat je daar dan ook 5 dagen in touw bent. Nou, niet in touw, maar wel aan het feesten. Oké. Ja, ik had gedacht inderdaad het openluchttheater, maar daar zijn de voorstellingen niet dit jaar. Die zijn gewoon allemaal in het Vijverpark. Oké. Ja, en er zijn een heleboel vrijwilligers. 2 jaar geleden heb ik wel meegeholpen. Maar op een gegeven moment is het ook genoeg met je vrijwilligerswerk. Hè. Dan mag je zelf ook wel een feestje vieren. Dat denk ik. Zeker. En dat doe je met volle overgave, daar twijfel ik niet aan. En als je thuis komt, dan mag er 2 kerels een pelsmantel op je. Precies. 2 mannen in een bontjas. Sjaak en Zorro. Ach, mijn lieve kerels. Ze doen de hele dag niks. Ze liggen de hele dag op bed. Ze lopen een beetje rond en de kattenbak vuil te maken. Ja, maar dat is dan wel fijn thuiskomen. Ze zitten mooi bij de voordeur op me te wachten. Oké. Het is ook dat ze bijna niet zeggen hoi. Nou Jolanda, heel fijn dat je met me hebt willen praten. Ik vond het erg leuk. Heb je nog een boodschap voor de mensen thuis? Ja, geniet van het leven, want het duurt maar even. En we zijn er maar even. Wat kunnen we daaraan toevoegen? Eigenlijk niks, toch? Proost. Oh, als dit maar goed gaat. Proost. Cheers. Cheers. Angerkier bij Moelen met Pelt. Alle tafels en stoelen opstapelen achter in de kroeg, want iedereen ging staan. Zo'n kroeg die staat gewoon helemaal stampvol. Ja, En dus ja. daar werd niet gezeten aan tafeltjes zoals je dat nu ziet. Gewoon zo'n heel plein waar iedereen een beetje suffig voor zich uit zit te kijken. Maar dat was, het bruiste op een of andere manier op een andere manier.